Hi, ik ben Thomas Massing, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over enkele onderwerpen op energiegebied. En we hebben er in ieder geval twee, maar mogelijk dat er nog een derde onderwerp bij komt. En het eerste onderwerp waar ik het over wil hebben is heel actueel. Dat is namelijk dat morgen 25% importheffingen voor Mexico en Canada gaan gelden in de Verenigde Staten. En dat kan wel eens een enorme impact hebben, want de Verenigde Staten krijgt veel energie, veel olie en gas vanuit Canada. En daar komt dus zomaar een 25% importheffing op. De vraag is natuurlijk, blijft het bij die 25% importheffing? Want de Verenigde Staten krijgt die energie heel goedkoop. En wat houdt Canada tegen om als er toch importheffingen opgeheven gaan worden, om die prijs omhoog te gooien? En dat zou natuurlijk een enorm mooie stunt zijn, maar ik weet niet of Canada zo ver wil gaan en wanneer ze dat dan eventueel doen. Maar ik acht de kans aanwezig dat ze zoiets doen. Ronald, hoe zitten we erin? Ja, nou ja, zoals je zegt, zijn er twee mogelijkheden. Als je te maken krijgt met die importheffingen, dan wel dat het door wordt berekend aan de eindklant. De tweede oplossing is natuurlijk voor Canada natuurlijk, om het ergens anders heen te sturen. Maar ja, zo makkelijk is dat niet, want het zijn allemaal pijpleidingen. De raffinaderijen hebben we vorige keer ook besproken, hè, in het noorden van Amerika. Die zijn helemaal ingericht op die hele zware olie. Het is echt hele zware olie. Dus die raffinaderijen die zijn er op een speciale manier zeg maar, op ingesteld. Dus het is eigenlijk voor beide partijen, moet ik eerlijk zeggen, eigenlijk niet slim. Het is ten eerste geldvernietiging, omdat je natuurlijk dan een nieuwe afzetmarkt moet vinden. Nou, dat gaat natuurlijk dan geld kosten voor Canada. Ja, en die raffinaderijen die zijn er niet op ingesteld. En die kunnen wel degelijk uit andere delen van de wereld gaan halen. Maar dat kost ook heel veel geld. Dus je vraagt je eigenlijk van af, joh, wat is het nut hè, om dit te doen? Ik denk, waarom ga je deze producten nou pakken? Pak dan andere producten. Het is gewoon, het snijdt niet aan twee kanten, deze oplossing. Sowieso importheffingen niet. Maar ik denk dat het er wel een verkeerde keuze is als je hiervoor gaat. En met name ook dat Trump natuurlijk gezegd heeft: ja, we willen goedkope benzine en diesel hè, voor onze kiezers. Ja, daar help je ze niet mee. Dus ik snap dit niet helemaal. Ik denk dat er een maand tijd gekocht is door Trump hè, om te kijken wat die effecten zijn en of je inderdaad dat volume kan verplaatsen van Canada. Ik denk dat je dat kan verplaatsen, maar het gaat ze wel geld kosten. Ja, het punt is, wat is het doel? En het heeft geen enkel economisch doel. Dat duidelijk zijn. Het wordt er alleen maar slechter van. Maar ik vrees dat dat niet het doel is. Ik denk dat het doel eigenlijk is, Trump wil Canada op de knieën dwingen, want wil dat het de 51ste staat van de Verenigde Staten gaat worden. En dat lijkt een grap, maar ik vrees dat het geen grap is. Want Trump wil ook Groenland hebben. En Trump wil ook een inval doen in Mexico. En wat ik zelf denk, is dat Trump het Noord-Amerikaanse Rijk wil vestigen. Daar waar een Poetin het grote Sovjetrijk wil gaan creëren door Oekraïne binnen te vallen en Oost-Europa straks binnen te vallen. Daar waar Xi de Zuid-Chinese zee al heeft veroverd en Taiwan binnen wil vallen, wil Trump, ja ik haal ze door elkaar, die twee, ze lijken zo op elkaar, maar wil Trump in mijn ogen een Noord-Amerikaans rijk creëren en dus Canada op de knieën dwingen. Ja, en dat kan. Hè? Ik bedoel, Amerika is veel machtiger als dat Canada is. Maar ik vrees dat het kunnen, hè, eigenlijk het kan, hè, theoretisch. Maar serieus gezien, Canada veroveren, ik zie dat niet in. En hij wil dat dan doen door dat economisch eigenlijk voor elkaar te krijgen. Dat zal mogelijk het onderliggende doel zijn. Ja, wat wil hij dan met Mexico? Want die wil die ook aanpakken. Ja, hij zegt drugs, maar het lijkt erop dat het ook gewoon levensruim is, net zoals Nazi-Duitsland dat wil. Dus dat is mijn vrees, dat wij kijken naar de economische doelen, en die zijn er dus in feite niet. Het zijn militaire doelen die bereikt moeten worden, maar dan via economische weg. Zo zit ik erin. Ja, nou ja, ik weet niet hoe. En hij heeft natuurlijk al de Golf van Mexico omgedoopt. Hè? Dus wat dat betreft zijn er wel dingen aan het spelen. Aan de andere kant denk ik ook wel dat hij moet dus zijn hand niet overspelen. Hij heeft nu Europa kwaad bloed gezet. Bij China heeft hij natuurlijk ook al kwaad bloed gezet.
Natuurlijk lijkt het alsof hij vriendjes met Poetin is, maar dat is natuurlijk ook niet het geval. Maar hij probeert zwart-wit de onderhandelingstechniek te gebruiken. En hij denkt, ja, weet je, ik probeer het gewoon en ik zie wel waar het schip strandt. En faalt hij op de ene plek, dan gaat hij ergens anders verder. Dat hebben we ook gezien in zijn vorige termijn. We begonnen natuurlijk met een handelsoorlog met China. Toen werd het onderhandelingsfase 1, onderhandelingsfase 2, onderhandelingsfase 3. Dus ja, hij is heel erg opportunistisch en hij probeert het gewoon. En dan de waarheid en de werkelijkheid, ja, die zal hem wel tot wat nuance dwingen. Maar hij zit nu nog te vroeg in zijn, denk ik, in zijn ambtsperiode om de nuance op te zoeken. Dus dat eerste jaar, dat wordt gewoon nog veel meer van dit soort boute uitspraken en acties, ben ik bang. Ja, ik vrees het ook. En ja, mijn idee is dan dat zijn einddoel dat is, maar we zullen dat moeten afwachten, want ja, uiteindelijk weten we dat natuurlijk nu nog niet. Maar het houdt voorlopig niet op. China krijgt misschien ook nog een extra 10% voor de broek. De EU krijgt een 25% voor de broek. Het kan niet. Wat je al zegt, hij lijkt zijn hand te overspelen. Als al die landen zeggen van, ho, wacht eens even, wij worden allemaal individueel aangepakt door de Verenigde Staten. Als wij ons nou eens gaan verenigen, en als wij eens nou eens met gaan praten, hè, dat de EU met China gaat praten, dat de EU met BRICS gaat praten, exclusief Rusland. Maar met die grote economieën in de BRICS-groep, om te zeggen van oké, wij gaan daar gewoon eens met z'n allen in. We hebben een gezamenlijke vijand en die vijand is de Verenigde Staten op dit moment. Ja, dan kan Trump zijn hand wel eens overspelen. Maar dat is nog steeds geen goed nieuws voor de wereld, want Amerika is natuurlijk een enorme economie en alles is de laatste 80 jaar via de Verenigde Staten geregeld. En ja, dat gaat toch wel echt een probleem worden. Alleen al logistiek gezien is dat een probleem. Want ja, zou je de Verenigde Staten eruit snijden, dan moeten schepen hele andere routes gaan varen. Alleen dat is al een gigantisch iets. Hey, ja, we raken er niet over uitgepraat, denk ik. Maar ik denk dat we toch naar het volgende onderwerp toe. Ik heb het vandaag in de nieuwsbrief gehad over de thuisbatterij. En dat die interessant is, maar commercieel gezien, hè, winstgevend gezien, dat is die dat dus niet. En een van de dingen die naar mijn idee van belang is, thuisbatterij is op dit moment winstgevend, maar alleen maar als je handelt in die energie. En ik wil echt kijkers waarschuwen. Naar mijn idee is die handel in de energie is maar heel tijdelijk. Want er komen netbatterijen. En zodra die netbatterijen er zijn, zullen de energiemaatschappijen niet langer handelen met de particuliere batterijbezitters. Dus die verdiencasus voor de thuisbatterij, die is dan weg. Heb jij al een thuisbatterij, Ronald? Nee, nee, ik heb hem niet. En eigenlijk, nou ja, gewoon heb ik al best wel veel geïnvesteerd in een elektrische auto, zonnepanelen, weet je, al dat soort zaken. En zou ook mijn laatste groene actie dan wel zijn, een thuisbatterij. Alleen, ik heb eerlijk gezegd de discipline niet om heel netjes, zeg maar, die inkopen te doen, die verkopen te doen. En ik gebruik mijn elektrische auto nu gewoon straks als de soldering weggaat, hè, om overdag te laden. Heb ik in ieder geval met de dynamische contact, in ieder geval mijn auto goedkoop geladen. En dan zet ik een keer mijn vaatwasmachine aan. Weet je, echt zo simpel, een beetje wel zwart-wit. Maar ja, wat jij zegt, kijk, het is natuurlijk, zometeen heeft iedereen hetzelfde. Hè, en dan valt er geen geld meer aan te verdienen. Het zijn altijd de mensen die aan het begin staan, die kunnen nog wat geld verdienen. Dan wordt het netwerk beter uitgerust. Ja, verdwijnen die opportuniteiten. En dan eigenlijk, wat mij betreft, of hoe ik het zie, moet gewoon die thuisbatterij echt goedkoper worden. Om die kleine verschillen tussen piek- en daluren ja, te benutten. Misschien een leuk weetje is dat ja, Zweden die heeft bijvoorbeeld dat wel willen aanjagen. Die zagen ook dat dat niet klopt. En die hebben eigenlijk artificieel, kunstmatig hebben ze het verschil tussen piek- en daluren dusdanig vergroot. Dat eigenlijk iedereen daar aan de batterij is gegaan. Dus dat kan ook een overheid kan ingrijpen en in die energiemarkt. En gewoon een soort incentive, goed Nederlands woord, maar niet eens, hè, maar een stimulus geven om ja, mensen aan die batterij te kunnen. Hoeft dus niet per definitie via een subsidie te gaan. Ja, ik zou er een groot voorstander van zijn. Ik denk dat er wel een enorm voordeel is van thuisbatterijen. Dat hoeft niet allemaal met een lithiumbatterij te zijn, hè, want je kan natuurlijk ook warmte opslaan. Dat is natuurlijk ook heel goed mogelijk. De meeste energie gebruiken we voor warmte, dus het zou niet eens zo heel erg gek zijn.
Als je een lithiumbatterij neemt, ja, dan is het hebben van een elektrische auto is al een plus natuurlijk. Daar kan je dan ook wat mee. Moet je wel de software hebben. Je auto moet er geschikt voor zijn om die energie naar huis en terug. Hè. Dan moet je natuurlijk ook de fysieke ruimte voor hebben voor je huis en je huisbatterij naar de auto toe. Als je midden op een flat woont, dan is dat wat lastig om dat voor elkaar te krijgen. Maar ja, wat ik al zei, die verdienmodel actie voor wat betreft terugleveren en dergelijke, dat moet je eigenlijk heel voorzichtig mee zijn. En je moet je afvragen, waarvoor heb je die thuisbatterij? Want als je kijkt in de winter, dan krijg je de batterij niet vol. En kijk je in de zomer, dan is de batterij om 12 uur al vol. En dan gebruik je 's avonds bijna geen energie, want het is heel lang licht en je zit lekker buiten of je bent op vakantie. Dus het is eigenlijk lente en herfst, daar moet je het dan van hebben. Om dus die batterij echt zijn waarde te laten hebben. Overdag vul je hem helemaal en s'avonds krijg je hem helemaal leeg. Ja, dat is de ideale situatie. Hoeveel dagen per jaar gebeurt dat? En daar moet je dan die batterij mee betalen in feite. Dus de verdiencasus voor de thuisbatterij, die is er niet. Dan moet die goedkoper worden, heb je helemaal goed. Ehm, Er zit wel een plusje in. En dat is namelijk dat je een kleine zekerheid extra hebt. Stel je een goede thuisbatterij, die zorgt ervoor als dan het net uitvalt, en dat gebeurt wel eens, zeker hier in het buitengebied wil er wel eens gebeuren, dat je dan eigenlijk niks daarvan merkt. Dat je batterij gewoon zegt, oh, nou, dan neem ik het gewoon direct over en je hebt niet eens door dat de rest van de wijk allemaal zwart is. Ja, dat is een extra plusje. Voor de rest, ja, het is leuk, het scheelt iets, maar de batterij moet echt goedkoper worden. En die techniek die is nog steeds aan het ontwikkelen. Ja, dat ligt niet aan Nederland. In Duitsland hebben ze al lang op grote schaal thuisbatterijen, maar die technieken worden al beter. En het is interessant, maar we zitten nog niet in die fase dat Jan en Thea aan de thuisbatterij gaan. We zitten nog steeds in de fase dat er is wel iemand in de wijk die heeft zo'n ding. Ja, en dat is nou niet het moment om dan te kopen, denk ik. Nou, ik denk ook dat er ontwikkelingen zijn die ervoor zorgen, wat je al zegt, hè, dat die lithiumbatterij ook een ander soort batterij, ook andere opslagcapaciteit heeft, et cetera. En dat je daar best wel even op kunt wachten. We hebben het met de warmtepomp gezien. Als we heel eerlijk zijn, zien we daar toch ook dat daar wat aanloopproblemen zijn. Mensen ontevreden zijn. Dan zou ik zeggen, nou wacht nog gewoon even een paar jaar voor die nieuwe batterij. A, hij wordt goedkoper. B, hij kan meer opslaan. Hij kan dus ook meer teruggeven dan, en dan zal die casus ook verbeteren. Net als met elektrische auto's. Niet klagen als je hem nu gekocht hebt. Hè. Je bent voorloper en ja, je hebt wat plussen en minnen. Maar uiteindelijk gaat dat helemaal goed komen. Dus ja, laat de tijd niet je grootste vijand zijn in dit geval. Nee, en er zijn eigenlijk in bijna iedere plaats in Nederland zijn er energiecorporaties. Dus als je wat samen wil doen met energie, dan zou je daar ook al naar kunnen. Daar kan je ook leren hoe alles werkt, want daar zit heel veel kennis. Dus ik ben dan zelf ook lid van zo'n energiecorporatie hier in mijn woonplaats. En dat is heel erg interessant, daar investeer ik ook in. Ik raad dat aan om daar ook naar te kijken en via die weg al in ieder geval wat kennis op te doen. Heb jij nog wat om te laten zien, Ronald? Nou ja, goed. Zoals ik al een keer met jou besproken heb, ben ik nu druk bezig. Hij is nu bijna af, het olierapport 2025 met de olieaandelen. Ik wil dan ook eigenlijk volgende maand begin de aardgasrapport 2025 lanceren. Gaan we samen doen. Dus ik wil even nog één kijkje geven, omdat er toch veel mensen komen en toch maar blijven in twijfel trekken of we nou wel of niet olie gaan hebben tot 2030 en hoeveel. Dus we kunnen even, als jij even het beeldscherm deelt, dan kunnen we daar op ingaan. Ga ik dat nu even doen. Zeg even of je het goed ziet, want ik kan hem wel even wat uitvergroten. Dit is zeg maar het plaatje olierapport 2025. Dus je hebt nu even een peak preview, zoals ze dat noemen. En nou, het plaatje wat ik wil laten zien, dat is met name de raffinaderijen waar zoveel wordt gesproken. Ook in verband met Canada, even om het even duidelijk te maken, is dat je dus een olieraffinaderij moet instellen op een bepaalde kwaliteit olie, omdat zo'n raffinaderij eindproducten moet maken. Of halffabrikaten voor de chemische industrie. Zo simpel is het. Dus je begint beneden met hoge temperaturen. Nou, dat kennen we allemaal. Dat zijn bitumen. Daar rijden we op. Het asfalt. Het is natuurlijk geen toeval dat we op asfalt rijden. Dat is omdat die raffinaderijen gewoon die zooi niet kwijt konden. Dat is gewoon het verhaal. En daarom zijn we op asfalt gaan rijden. Goed, dan kan je dus door schotels kun je gaan destilleren. Dan uiteindelijk komt die in het volgende niveau. En daar wordt de vloeistof eigenlijk, die valt naar beneden.
En de dampen die gaan dan door schotels met gaten en die gaan dan weer naar een hoger niveau in die destillatietoren. Nou, dan ga je dus verschillende producten maken, wassen, diesel, benzine en uiteindelijk helemaal aan de top krijg je de bekende LPG, hè, propaan en butaan. Wat gebruikt wordt zeg maar, voor verwarmingsdoeleinden of gebruikt in de chemische industrie. Nou, even dit plaatje voorhouden, want anders wordt het een heel lang verhaal, maar dat gaan we niet doen. Dan gaan we eventjes naar het volgende plaatje en dan zal ik even de curve laten zien wat we kunnen verwachten. Dus even kijken, voor 2030. Nou, dat is dit plaatje wat je hier ziet afgebeeld. Zo. Nou zie je dat die grote streep naar boven, dat is dus luchtvaart. Ja, dat is dus de jetfuel. En die gaat ongeveer stijgen met 1,5 tot 2% per jaar. Dat is de vraag naar vervoer via de lucht. Hè? En dat hangt samen met gewoon de groei van de wereldbevolking. En dat steeds meer mensen het beter krijgen, dus die willen ook een keer gaan vliegen. En ook ja, natuurlijk zakenmensen die ook blijven vliegen. En wij uiteindelijk op vakantie ook met cruiseschepen of waar dan ook via vliegtuig of onze eigen auto onze vakanties blijven vieren. Maar die enorme toename van de luchtvervoer gaat er wel voor zorgen dat er heel veel nodig blijft wat uit die raffinaderijen komt. Daaronder zie je dan dit lijntje, dat is wat lichte groen als je dat ziet, waar de muis staat. Dat is dan de nafta en dat is een product wat eigenlijk een halffabrikaat is voor de raffinaderij zelf. Vervolgens, nadat de olie omgezet is in nafta, wordt dat gekraakt met temperatuur of met waterstof. En dat gaat allemaal naar producten die de chemische industrie weer om gaat zetten in plastic, rubbers, etc. En die vraag gaat ook heel hard groeien. Dus eigenlijk, de olievraag zou normaal nog veel harder gaan groeien dan we denken. Alleen, dan kijken we wat naar beneden. Dan zien we wel dat benzine en diesel door de opkomst natuurlijk van dat elektrische rijden, uiteindelijk wel gaat dalen. Nou, die curve, dit is een plaatje van 22, 23. Daar werd verwacht dat dat een beetje zou gaan toppen in 2028. Ja goed, daar zitten we over 3 jaar. We weten dat elektrisch rijden een succes, denk ik, gaat worden. Maar op dit ogenblik het niet is. Of dat nou te maken heeft in het ene land met solderen of het wegvallen van subsidies. Dat is niet belangrijk. Maar wat we zien in de autoverkopen is dat juist die hybride auto's het beste doen. Het heeft te maken met de range. Mensen willen gewoon lekker kunnen tanken, daar geen probleem mee hebben. En de elektrische auto is gewoon eigenlijk te duur. En eigenlijk alleen maar rendabel als je zonnepanelen hebt en een laadpaal voor de deur. Want anders is het eigenlijk helemaal niet zo interessant. Dus bottom line, wat ik wil laten zien is eigenlijk dat ondanks alle verhalen die gefocust zijn op het wegvallen van benzine en diesel door die elektrische auto, dat moment ligt helemaal niet voor 2030. Dat ligt echt na 2030. En tot die tijd gaan we in absolute aantal vaten per dag gaan we gewoon meer olievraag krijgen. Als je het uitdrukt in een percentage van hoeveel olie nu onderdeel gaat zijn van de elektriciteitsmix, dan zal dat percentage omlaag gaan. Omdat de vraag naar elektriciteit enorm gaat exploderen. Ook mede door AI. Dus ja, dan is olie zorgt eigenlijk niet veel voor elektriciteit. Voor veel andere dingen, meer voor vervoer. Dus daardoor gaat het percentage omlaag. Maar absoluut gezien gaat de vraag naar olie omhoog. Dus ja, voor beleggers zou ik zeggen tot 2030 is het echt appeltje-eitje. Want in deze sector, als er ergens veel geld wordt verdiend, dan is het in deze sector. En natuurlijk zijn er andere sectoren waar ook goed geld wordt verdiend. Maar je ziet bijna nooit, behalve tijdens de COVID-periode, dat daar echt tegenvallende resultaten worden geboekt. En voor de rest zijn het gewoon grote dividenduitkerers. En stijgen die koersen jaar na jaar toch naar een hoger niveau. Dat wilde ik even meegeven. Heel duidelijk. Ja, dankjewel. Ik ben heel benieuwd naar het rapport. Dat gaat dan binnenkort uitkomen. Ronald, dankjewel. En Graag gedaan. we gaan volgende week weer verder met het gesprek. Ja, ik zou zeggen fijne dag en beleggers veel succes deze week. Iedereen bedankt voor het kijken. Houdoe.